Maar wanneer kunnen we weer een nieuwe single verwachten? Net na de zomer. En die gaat ook over dat de zomer voorbij is. Ik vond het altijd zo'n geweldig liedje van Gerard Cox. Het is weer voorbij die mooie zomer. En dat idee hebben we een beetje van hem gepikt. En we gedacht van oké, als je daar nou een lied over maakt. En ik neem de clip voor de helft in Spanje op. Voor de helft in de regen in Nederland. En dan het idee van de zomer is weer voorbij. We moeten weer werken. Regenjas aan. Kachel weer aan. Ik heb tot 2 keer aan toe een Engelstalig album uitgebracht. En dat is alweer 3 jaar geleden de laatste. En wat merk ik nou in het land? Bijvoorbeeld bij dit publiek, als je dat zou gaan doen. Men zit er niet op te wachten. Men houdt toch meer van de Hollandse meezinger. Dus omdat ik in de winter vaak in restaurants optreed in Nederland, dan komen die liedjes wel naar boven. Dat repertoire, ingetogen liedjes, dat is toch wel waar je zelf heel veel van houdt? Ja, zo ben ik vroeger begonnen. En ik heb ook een pianoshow. Dus dan word ik begeleid alleen met een pianist. En dat wordt regelmatig geboekt door restaurants. En dan doe ik 4 sets. Steeds bijvoorbeeld een 4 gangen menu. En in de pauze doe ik steeds een paar van die liedjes. Ja. Een beetje de moderne dinnershow, zeg maar. Ja, en ik ben dus gek op het repertoire van Tom Jones, Engelbert Humperdinck, Tony Bennett en dat soort mensen, ja. Zou je ook eigen liedjes in die stijl kunnen maken? Gewoon Engelstalig, in de stijl van Engelbert Humperdinck, Tom Jones? Ik heb het wel eens geprobeerd, maar die mensen hebben zoveel mooie liedjes opgenomen. Dan leg ik ze ernaast en denk ik, nee. Ik pak liever wat van hun. Voor als je in een restaurant zit eten, wil je toch iets bekends horen. Als ik ze nou nog nieuw repertoire moet leren, nee.